Lang na de tijd van David leefde er een man die Jona heette. Op een dag gaf God aan Jona het bevel om naar een verre stad te gaan en de mensen daar te vertellen dat God de slechte dingen had gezien die zij deden en dat hij hen daarom ging vernietigen. Maar Jona deed niet wat God hem had opgedragen. Integendeel, hij ging aan boord van een schip dat naar een stad voer dat heel ver lag van de stad waarheen God hem had gestuurd. Hij dacht dat hij bij God vandaan kon vluchten. Maar toen hij op dat schip was, stuurde God een zware storm. De zee werd zo wild dat het schip bijna kapseisde en de mensen bijna verdronken. De zeelieden werden zo bang dat ze allemaal tot hun eigen God begonnen te bidden om hen te redden. Ook gooiden ze de lading overboord om het schip lichter te maken, zodat het niet zou zinken. Tijdens al die chaos aan dek was Jona helemaal onder in het schip in een diepe slaap gevallen. De kapitein van het schip kwam bij hem en zei tegen hem: "Hoe kun je nu slapen? Sta op en bid tot jouw God. Misschien zal die God aan ons denken, zodat wij niet vergaan." Toen besloten de zeelieden om het lot te werpen om te kijken wie schuldig was aan de storm. Het lot viel op Jona. Daarom vertelde hij hun zijn hele verhaal. Toen ze beseften dat Jona voor God op de vlucht was, werden ze heel bang. Ze vroegen: "Wat moeten we met jou doen zodat de zee ons met rust laat? Want de storm wordt steeds wilder." "Gooi mij in de zee," antwoordde Jona. "Dan zal de zee jullie met rust laten. Want ik weet zeker dat het mijn schuld is dat we in deze zware storm zijn terechtgekomen." De zeelieden deden hun best om aan land te roeien zonder Jona in de zee te gooien, maar dat lukte niet. Dus voelden ze zich wel genoodzaakt om hem in de zee te gooien, om te voorkomen dat ze allemaal zouden verdrinken door Jona's ongehoorzaamheid aan God. De zee kalmeerde onmiddellijk en de golven werden rustig, alsof er niets was gebeurd. De mensen op het schip begrepen dat de God van Jona de echte God is. Ze werden heel bang voor God, brachten hem een offer en beloofden voortaan tot hem te bidden. Nadat Jona in de zee was gegooid, stuurde God een grote vis die hem inslikte. Hij zat 3 dagen en 3 nachten in de vis. Toen kreeg Jona berouw en bad hij tot God. Hij boog voor God en vroeg hem om hem te redden. Daarom gaf God de vis het bevel om Jona uit te spugen op het strand. Toen stond Jona op en ging naar de grote stad, zoals God hem had opgedragen. Daar vertelde hij aan de mensen dat God op het punt stond om hen te vernietigen, omdat hij zag dat ze zoveel slechte dingen deden. En zoals Jona had verwacht, kregen alle mensen van die stad berouw en bekeerden ze zich van hun slechte gedrag. Daarom vergaf God hen. Hij was genadig en hij vernietigde hen niet. Jona weigerde om Gods boodschap aan de mensen in de verre stad door te geven. Hoe reageerde God op zijn ongehoorzaamheid? Wanneer gaf God de vis de opdracht om Jona uit te spugen? Hoe laat dit verhaal ons zien over Gods genade voor Jona en voor de ongehoorzame mensen? Dit verhaal laat zien hoe God een vis gebruikte om Jona erop te wijzen dat hij ongehoorzaam was en om hem een tweede kans te geven om gehoorzaam te zijn. Weet jij dat God alles kan gebruiken om jou een tweede kans te geven, om hem te kennen en te volgen? Hoe?